Nee, maar je kunt geen sticht doen. Hey, daar en nee. Ik ga een boodschappen doen voor het 11-jarig jubileum van de Steenerbug. En bij de Albert Heijn kunnen ze nu punten sparen om de Steenerbug te kunnen sponsoren. Ach, wat leuk. Daan, zullen we met gaan? Natuurlijk. Heb je nog een tas voor ons? Ja, zeker. Wacht even, ik ga die tip pakken. Kijk eens, deze is voor u. Dank je. Gaat je met? Ja. Ja. Zo, we zijn er. Inderdaad. Kom graag met uw boodschappen doen bij Albert Heijn in Linders. Daarmee krijg je munten verdienen en krijg je sparen voor de Steenerbug. Samen sparen, samen sterken. bij Albert Heijn in Linders. Alvast bedankt voor uw steun.